ik eens kijken of ik kan gooien. Ja? Kijk of ik dat nog kan, hoor. Hey! Stroop en poedersuiker staat op tafel. Het ruikt hier super lekker. Bijzondere dag vandaag, pannenkoekendag. En ik ben benieuwd wat we gaan doen vandaag. Dus we gaan eens even kijken. We zijn in Stroet, in de gemeente Sint Maarten. En we zijn op basisschool De Regenboog. Vandaag is het Nationale Pannenkoekendag. In heel Nederland bakken basisschoolleerlingen pannenkoeken voor ouderen. Gewoon om ze in het zonnetje te zetten. Je bent vandaag in Sint Maarten, in Stroet dus, waar alle ouderen uit het dorp welkom zijn op basisschool De Regenboog voor een heerlijke pannenkoek. De opdrachten. Bak de favoriete pannenkoek van Jules. Ik ga op zoek naar Jules. Volgens mij moet ik die kant op, want groep 5 en 6 die gaan volgens mij pannenkoeken bakken. Dus ik ga eens even kijken of... Kijk, daar zijn ze aan het werk. Hallo! Jullie staan al druk te bakken, dat doen jullie goed. Ja. Lukt het een beetje? Ja. Hou hem wel in de gaten, hè, tijdens het praten. Ja. Want ik zie al een heleboel rook er vanaf komen. Moet je hem draaien of niet? Nee, nog niet. Nog niet? Ben jij toevallig Jules? Nee. Nee? Dan zit ik even niet goed. Ben jij toevallig Jules? Nee. Ook niet? Een meisje. We gaan eens even in de klas kijken. Kom ik zo weer bij jullie terug, oké? Okay? We gaan... Hallo allemaal. Hoi. Ik ben op zoek naar Jules. Ben jij Jules? Hoi. Hou je van pannenkoeken? Ja. Ja? Ja. En wat voor pannenkoeken? Kaaspannenkoeken. Oh, dat vind ik ook altijd zo lekker. En alleen kaas of ook nog ham erbij? Alleen kaas. Of spek? Alleen kaas. Alleen maar kaas? Ja. Zullen wij samen een pannenkoek gaan bakken? Ja hoor. Ja? Kom, gaan we die kant op. Want ik zag al dat ze aan het bakken zijn. Wat leuk, hè, pannenkoekendag. Heb je er een beetje op verheugd? Ja. Ja? Mag Jules misschien ook even een pannenkoek bakken? Want jullie zijn natuurlijk heel erg druk bezig. Want hoe heten jullie? Moeilijke vraag, en hij, Mees. Hoe zeg je? Joey. En Mees? Mees. En jij bent lekker een spekpannenkoek aan het bakken. Volgens mij is hij bijna klaar, of niet? Ja. Oké. Okay. Zullen we hem eruit halen? Ja. Kan je ook al een beetje gooien? Ja. Ja, kan je dat? Niet zo heel erg goed. En kan jij gooien? Nee. Nee? Zullen we het wel gaan proberen, of niet? Ja hoor. Vindt juf dat goed, denk je? Weet niet. Nou, Jules, ga aan de slag. Wat zullen we eerst erin doen? Het beslag. Of zullen we eerst een beetje boter doen? Oh. Ja? Bak je vaak pannenkoeken? Soms help ik mijn moeder. Ja? Ja. Nou, doe maar een beetje erin. Helemaal goed. En in het beslag... Oh, het beslag staat daar. Zal ik het beslag even voor je pakken? Kijk. Lukt dat zelf? Ja. Ja? Oh, ik zie het al. Dat heb je vaker gedaan. Joey, gaat het goed? Het is lastig, hè, dat omdraaien. Kijk, helemaal goed. Oh, dat doe je heel netjes, Jules. Ja. Ja. Nou, Jules. Volgens mij is hij bijna klaar, hè? We moeten nog heel even wachten. En nu komt de grote vraag aan jou. Hoe gaan we hem omdraaien? Je moet hem eerst de spatel helemaal onder op de pannenkoek doen en daarna moet je de pannenkoek draaien. Ja, of? De spatel moet je dan draaien en dan moet je wel het goed kunnen, want het is best wel moeilijk. Of je kan hem ook gooien. Ja. Ja? Gaan we dat proberen? Ja hoor. Ja? Oké. Okay. Nou, volgens mij kan hij, hè? Weet je wat ik anders doe? Dan ga ik stiekem eventjes een pannenkoek naast jou bakken. Dan ga ik hem gooien en ga jij hem netjes draaien. Wat vind je daarvan? Is dat goed? Joey, vind je dat goed als ik even daar een pannenkoek in bak? Dan maken we een beetje een dunne. Een beetje een kleine.
Lukt het, Jules? Ja. Nou, ik vind hem mooi. Mm-hmm. Ja. En de kaas? Die moet er als de pannen helemaal klaar is. Op. Als die helemaal klaar is. Oké, dan pas. Ja. Oké. Zie je dat jij een veel mooiere pannenkoek hebt dan ik? En dan is het wachten, hè? Ja, maar niet zo heel lang. Hoeveel pannenkoeken moeten jullie nog bakken? Ik weet niet, want we doen per groepje 2-tal en dan moeten we per 2-tal 4 pannenkoeken maken. Oké, nou daar ben je wel even mee bezig. Ja. En dit is mijn 5e. Oké. Nou, dan ben je al helemaal klaar. Ja, want ik kan het wel gedaan. Zal ik eens kijken of ik kan gooien? Ja. Ja? Kijken of ik dat nog kan, hoor. Hey. Madita en Famke, jullie doen samenwerken. Eén iemand houdt de stapel vast en de andere legt de pannenkoeken neer op het bord van de ouderen. En dat doen ook Joey en Kioa samen. Goed? Nou, dat wordt een heel restaurant zometeen. Hey, ik heb nog een opdracht die ik moet gaan vervullen. En dat is, haal de opa en oma van Mees. Nou, inmiddels weet ik wie Mees is, want die staat daar. Mees, want jullie gaan alle ouderen van heel Stroet gaan jullie nu ophalen. Hè? Of tenminste, die mogen hier naartoe komen. Jouw opa en oma komen ook. Ik moet natuurlijk wel even weten waar ze wonen, anders dan... Nou, die wonen bij in Dixhorn. Oké. Veersloot nummer 10. Veersloot nummer 10. Wij gaan daar naartoe. Nou, en daar zijn we bij de opa en oma van Mees. Eens kijken of ze thuis zijn. Ik zie het al. En ik hoop dat ze trek hebben in pannenkoeken. Hallo, de opa en oma van Mees ben ik naar op zoek. Dat bent u? Opa en oma van Mees. Hallo Saskia. Jan. Hallo. Heeft u licht ontbeten, hoop ik? Nou, licht verteerbaar, ja. Oké. Okay. Ja, trek in de pannenkoek? Heerlijk. Kom, gaan. Dat lijkt ons helemaal heerlijk. We zijn al druk bezig. We hebben vreugde ons erop. Ja. Leuk. Nou, gaan we met de auto. Nou, wat leuk dat ze dat doen, hè? Zo, pannenkoekendag op school. Ja, dat is heel erg leuk van de kinderen. Ja. Is het voor u de eerste keer dat u pannenkoekendag... Dat we de eerste keer mee mogen doen. Vorig jaar waren we er wel. Goedemorgen. Wat zien jullie er mooi uit? Wat mooie stokken, pan, Pasen zeker, hè? Ja. Ja, wat mooi. Hallo. Hallo. Gaan we naar binnen, want we gaan kijken of de pannenkoeken allemaal klaar zijn. Gaat u mee? Ik krijg Gaat u mee naar binnen? Ja, dankjewel. Wat is nou uw Wat is uw favoriete pannenkoek, meneer opa van Kees? Van Mees, sorry. Nou, spek, uiteraard. Spek? Ik ben slager, dus ik... U bent slager? Ja. Altijd met spek, niet met ham? Nee, spek, lekker hartig. En kaas erbij? Nee, ook niet. Puur spek. En heeft u nou ook, dat is wat ik wel grappig vind, ik heb ook allemaal hele bijzondere pannenkoeken gegeten, met shawarma erop en Mexicaanse pannenkoek. Heeft u dat wel eens gegeten? Nee, nog nooit zo'n excuus als jij. Nee. Geen spruitpannenkoek of zuurkoolpannenkoek? Het zijn er vaak traditionele pannenkoeken. Oké. Appel, banaan. En kaas en spek natuurlijk. Nee, spek niet. Hallo. Deur open voor Annegien, de cameravrouw. Zo, zijn jullie er helemaal klaar voor? Ja. Ja? Je hebt een heel verhaaltje. Vertel eens, wat zei je? Welkom bij ons restaurant en fijn dat u er bent. Nou, wat... en u wordt helemaal geholpen met uw jas. U mag even doorlopen, dan kan Annegien ook naar binnen. Wat een leuke dag zo, hè? Mm-hmm. Ja. En hoeveel mensen komen er, weet je dat? 18. 18. Nou, gezellig. Oh, kijk, iedereen zit er al. Ja. U bent de laatste, zie ik, volgens mij, hè? Ik denk het ook. Allemaal bekenden? Ja, die mensen die kunnen we altijd wel. We hebben 34 jaar op de Stroet gewoond, dus die mensen kennen we allemaal wel. Ja, maar dit is ook een heel leuk, heel klein schooltje. Hoeveel leerlingen hebben jullie op school, weet jij dat? Ongeveer
In de 80. In de 80. In de 80 ligt... Nou, dat is ook niet veel, hè? Kijk, iedereen zit al aan tafel. Bent u er helemaal klaar voor, mevrouw? Ik ben er helemaal klaar voor. Ja? Ja. Waar heeft u het meest trek in? Nou, in de pannenkoek natuurlijk. Ja, maar met spek of kaas of appel? Met appel, ja. Heeft u ook wel eens een hele gekke pannenkoek gegeten, mevrouw? Iets met shawarma erop? Of... Nee, hoor. Altijd gewoon heel gewoon? Ja, hoor. Ja, gewoon spek, kaas of wat, jam. Lekker. Ja. Zit u er helemaal klaar voor? Helemaal. Ja? Helemaal. Ik heb honger. Ja? Nou, u heeft niet ontbeten? Nee, natuurlijk niet. Dat doe je toch niet als je zo'n maaltijd aangeboden krijgt? Ja, wat vindt u ervan dat u werd uitgenodigd? Nou, verschrikkelijk leuk. Want mijn kleinzoon, daar kregen we een appie van. En met de foto van de aankondiging. Nou, ik denk, fantastisch. Ja. Hè? Ja, dat is de eerste keer eigenlijk. Hè. Meestal komen ze bij ons, maar nu kom ik bij hem. Hè. Ja. Ja. Wat staat er op uw verlanglijstje? Kaas, spek, ham? Appel? Nee, gewoon stroop. Gewoon stroop. En nu, meneer? Wat zegt u? Stroop of poedersuiker, wat gaat het worden? Allebei. Allebei? Ja. Nou, we gaan eens even kijken of er al pannenkoeken zijn. Ja, dat zal vast zijn. Welkom allemaal. Wat fijn dat jullie hier vandaag allemaal zijn. We hebben vandaag overheerlijke pannenkoeken gebakken voor u. Onze obers zullen uw bestelling opnemen en de pannenkoeken naar keuze naar u brengen. Ook komen de obers langs of te vragen of u koffie of thee wilt. Op het menu staat pannenkoeken met spek, pannenkoeken met kaas of normale pannenkoeken waar je zelf stroop of poedersuiker kunt doen. Eet smakelijk alvast! Nou, mijn laatste opdracht is meehelpen met het bedienen. Nou, dat moet wel gaan lukken. En dat ga ik met jullie doen, hè? Jullie zijn daar goed in, hè? Het serveren van de pannenkoeken. Ja, dat klopt. Oké. Hoe gaan we het aanpakken? Eigenlijk gaan we er gewoon een soort van heen en dan zeggen we... Nou, hier heeft u uw pannenkoek en dan geven we het eigenlijk gewoon. Oké. En ze hebben al een bord, hè? Ja. En je hebt iets om het erop te doen? Ja, dat heb jij bij je? Ja, ik heb een spatel bij om het... Ik moet dit in de wasmachine doen, want ze zijn klaar met pannenkoeken. Oké, maar hebben we iets of doe je het gewoon met je handen? Ja, gewoon met je handen. Oh, je hebt je handen gewassen. Helemaal goed. Komt goed. Lopen we die kant op? Ja. Kom. Hey, is dit voor het eerst dat jullie het zo doen? Ja. Ja? Bak je thuis vaak pannenkoek? Ja, eigenlijk wel. Alleen als zegt mijn moeder, ja, wegwezen, dan moet zij het doen. Oké. Maar lukt het nog niet om zelf pannenkoeken te bakken? Wel, eigenlijk lukt het wel, maar dan heb ik wel een beetje het recept nodig om het te maken. Oké. Waar zullen we beginnen? Zullen we gewoon hier beginnen? Oh, daar zijn ze al bezig. Gaan we daar beginnen? Ja, dan gaan we daar beginnen. Nou, zeg het maar. Had hier iemand een kaaspannenkoek besteld? Nee, wij hebben nog niks besteld. Hadden jullie ze al opgenomen? Nee, maar wilt... Oh, zo plus het dan maar. Ik lust wel graag een kaaspannenkoek. Oké. Wat lekker, hè, mevrouw? Het is zo verschrikkelijk lekker, want vorig jaar zijn we geweest, maar we zijn zo enthousiast. We liepen we meteen weer heel hard. Ja, riepen we. Ja, het plakt een beetje met kaas, hè? Ja, lastig, hè? Heel even de andere kant. Ja, plakken, hè? Moet je dubbel slaan. Is hij zo heet? Ook nog, ja. Er een mes onder. Kijk, als we zo doen. Hop. Hop. En dan pak ik mijn vork er even bij. Helemaal goed. Oké, er ligt nog een stukje van mij. Ik wil alles. Het ziet er zo lekker uit. Ja, bak jij wel eens pannenkoeken thuis? Ja. Ja? Lekker, en wat voor pannenkoeken bak je dan? Pannenkoeken met kaas. Eet u het zelf nou ook vaak, meneer, pannenkoeken thuis? Ja, wij eten regelmatig wel pannenkoeken. En een kleinkind ook. En dan, dat is heerlijk. Ja. Ja, en ook met kaas, spek. En dan nog gekke pannenkoeken of altijd heel gewoon? Nee, ik ben wat dat betreft wel traditioneel. Toch wel, ja, heel gewoon. Okay. Ja. Maar toch wel genieten. Ja. En wat is uw favoriete pannenkoek? Met spek. Lekker vet. Ja, veel, hè? Nou ja, die komen er zo meteen volgens mij ook nog aan. Nou, en zo gaat het hier nog eventjes lekker verder. En waar ik alleen maar op hoop is dat er zo meteen nog een pannenkoek over is. Dat ze er misschien nog eentje voor me hebben. Dat hoop ik ook voor je. Ja. Maar want wij eten wel door natuurlijk. Ja, ja, dat vrees ik ook. Nou, daar zit ik dan met het personeel. We mogen helemaal nog geen pannenkoek, hè? Ja. We moeten wachten. Ja. Denk je dat wat overblijft? Ik twijfel een beetje.
ben er ook bang voor. Ja. Dan krijgen we gewoon zelf geen pannenkoek. Ja. Nou, wel een beetje jammer. Ja, wij hebben al een pannenkoek op, hoor. Wij hebben om te proeven of het lekker was. En voor mij is er geen pannenkoek. Misschien krijg je aan het einde nog wel een pannenkoek. Nou, ik hoop het maar. Bedankt voor het kijken in ieder geval naar NH Leeft. Volg ons vooral op Facebook en op Twitter. En heel graag tot de volgende keer. Dag!